Hallo en welkom weer bij Vinoniek. Heb je nog geen witte wijn gevonden voor de kerst en zoek je iets bijzonders? Blijf dan kijken, want ik stel je voor aan deze bijzondere Italiaan. Van de wijnmakers van een van de meest klassieke Barolo's, genaamd Borgogno, stel ik je voor aan deze Dertona. En dan zitten we in de buurt van Tortona. En Tortona is een naam van een stad. Maar de oude Romeinen noemden die stad Dertona. Vandaar de naam van deze wijn. Het is gemaakt van een druivenras die heet Timorasso. En dat kan best zijn dat je dat helemaal niet kent, want Timorasso is bijna helemaal uitgestorven. Zo'n beetje na de Tweede Wereldoorlog, waar de interesse alleen nog maar voor rode wijnen was, is het bijna helemaal weggevaagd. En het is juist hier in zijn geboorteplek, waar hij al sinds de middeleeuwen staat, dat ze opnieuw bezig zijn gegaan met die druif. Met de geur van soort amandelpoeder en stuifmeel. Iets wat licht exotisch. Maar ook heel verfijnd, een beetje als kamille. Heeft het een hele elegante en delicate geur. Je ziet dat ik flink lucht geef. Ondanks dat dit 2015 is, is het voor deze stijl wijn nog piepjong. Dus pak de wijn erbij, zet hem in een karaf, serveer hem in grote glazen en krijg dan het rijke, wilderige van wat je zoekt in zo'n Noord-Italiaan. Het heeft het zachte, cremeuze van amandelmelk. Het heeft heel frisse zuren, heel mooi tussen het fruit ingeweven. Het fruit gaat van appel tot bijna iets licht exotisch. Het heeft iets bijna als vlierbloesemlimonade, liefelijks en zachts. Het heeft een heel luchtig, maar zijdeachtig mondgevoel. En het geeft heel veel wilde en rijkdom aan het einde. Iets heel tijdloos, maar ook zo fris dat je het heel makkelijk kan drinken. Dertona, dus Timorasso. En gemaakt in dit geval van Borgogno, een van de klassiekers uit de Barolo. Ik wens iedereen alvast waanzinnig mooie kerstdagen toe. En graag tot de volgende keer. Tot Vinoniek. Proost.